Hartelijk welkom bij Rotterdam Centraal. De logistiek in het stationsgebied verandert voortdurend. Werkzaamheden worden op de ene plek afgerond en elders weer opgestart. Voor reizigers betekent dat aanpassen. Er worden steeds nieuwe looproutes bedacht van en naar de sporen. Ook voor de winkeliers is het improviseren. Niet altijd even makkelijk, maar wel in de overtuiging dat er ergens een keer een mooi nieuw station is met een mooie plek voor hen. Hier spraken we van een enorme bouwput. Ik vind het zelf heel bijzonder hoe het ook de ondernemers lukt om binnen die gegeven situatie toch hun broek omhoog te houden. De belangrijkste verandering waarmee ze te maken krijgen op de plek waar ze zitten in het tijdelijk station betreft de loopstromen. En zo zie je bijvoorbeeld dat sinds het nieuwe metrostation geopend is, dat de loopstromen veranderd zijn en dat merken de ondernemers natuurlijk direct. Ik kan merken dat, zoals je kunt zien, een hoop kranen hier staan. Er is veel geluidsoverlast. Het slaan van damwanden waarbij je op je stoel zit te trillen. Klanten die je af en toe helemaal niet kan verstaan. Het wijzigen van de loopstromen, doordat de verandering van bouwputten plaatsvindt. Ja, dan merk je dat klanten ons over het algemeen moeilijk kunnen vinden. Ja, dan ben je het af en toe wel eens zat, ja. Je kan wel zien dat we op verschillende locaties verspreid zijn eigenlijk. En dat geeft voor elke winkelier eigenlijk een eigen uitdaging. Je merkt in de praktijk wel dat ja, iedereen voor zich toch wel het maximale eruit wil halen. De mogelijkheden voor de ondernemers om iets aan hun eigen situatie te doen, die zijn redelijk beperkt. In die zin dat het verreweg het belangrijkste is dat de bezoekers van het station ook vrij makkelijk door de bouwput komen. Dus het is niet de bedoeling dat ze hun eigen winkel vol met toeters en bellen gaan zetten. Dat proberen ze wel. Ze zoeken soms de grenzen van het mogelijke op. En daar waar het nodig is, helpen ze. Zo hebben we bijvoorbeeld wel de bewegwijzering. Op hun verzoek hebben we die wat duidelijker gemaakt, zodat de bezoekers eerder hun weg naar de winkels kunnen vinden. Sinds de verhuizing 2007 hebben we voor de helft minder omzet. Klanten die de weg niet weten te vinden. En je bent net zo'n informatiepunt van hierheen of daarheen. En ze komen vragen ook voor wisselgeld en ze weten het gewoon allemaal niet te vinden. Dankjewel, tot ziens. Het lawaai is soms heel erg en de plukken stof vliegen door de winkel. Want het is echt wel heel veel stof wat er eigenlijk toch wel ook in de winkel terecht komt. Dus je moet elke dag stoffen? Stoffen en stofzuigen, ja. Dat is echt nodig, ja. We hebben op dit ogenblik hier 17 verschillende winkels. Die gaan allemaal terugkomen in een nieuwe situatie. Alleen het assortiment, wat NS heel graag breed en kwalitatief goed wil maken, dat zal in de nieuwe situatie ook nog heel erg uitgebreid worden. Straks een nieuw station. Dus een hele mooie uitstraling is in ieder geval de verwachting die wij hebben. En het moet eigenlijk alleen maar beter kunnen straks. Het ziet er nu naar uit dat we echt een daadwerkelijke verhuizing van de eerste ondernemers ergens in de tweede helft van 2011 zal plaatsvinden. Maar hoe en waar dat precies gaat gebeuren, dat gaan we de ondernemers binnenkort vertellen. Want deze maand nog worden daarover knopen doorgehakt en dan gaan we natuurlijk zo snel mogelijk ook het resultaat daarvan met de ondernemers delen. En dat zal waarschijnlijk nog in de maand december zijn.